Een overheid die wegkijkt en niet ingrijpt. Met als gevolg een ware vertrouwensbreuk tussen burger en overheid. Zware kritiek op de prestaties van onze rechtsstaat van minister Jessuukes van Justitie en Veiligheid. Zij sprak gisteravond de prestigieuze HJ Schoollezing uit. Onze democratische rechtsstaat staat onder druk. En ik vind dat we er op dit moment maar matig in slagen om hem met elkaar te verdedigen. En dat is geen verwijt, maar een constatering. En als ik eerlijk ben, begrijp ik dat deels ook. Want mensen willen iets of iemand pas verdedigen als ze het de moeite waard vinden. Dat gevoel, dat lijkt verdwenen. Die wederkerigheid, die voelen we niet altijd meer. En die trots, die lijkt ook te vaak te ver weg. Arendo, ja, doen wat nodig is om onze democratische rechtsstaat te beschermen. Zo heeft ze het kort samengevat. Nu al in boekvorm. Precies. Heel fijn dat ik hem heb. Haar hoofdthema. Wat is jou nou het meest bijgebleven van haar lezing? Nou, zelfs als kritiek op hoe wij met de rechtsstaat, hoe we die verdedigen. Kritiek op de overheid. Maar ook wel een appel aan ons allemaal als Nederlanders. We hebben ook een taak om die rechtsstaat te verdedigen. Je kan niet aan de overheid overlaten. Wij moeten allemaal zorgen. Mensen aanspreken als ze ondermijnend bezig zijn. Zelfs het drugsgebruik moet je zelf niet doen, omdat dat ook de drugsindustrie helpt. Dus dat vond ik wel aardig, dat ze niet alleen naar de overheid keek, maar ook naar de burgers. Ja, want ik kreeg ook een beetje de indruk dat zij zoiets zei van ja, de burger wijst ook wel makkelijk naar de overheid. Dat doet de burger in Nederland altijd heel makkelijk. Alles wat misgaat, moet de overheid het oplossen. En dat is natuurlijk heel makkelijk. En de maatschappelijke organisaties krijgen tegenwoordig wat minder aandacht. Maar ze zegt ja, zij kan het natuurlijk heel goed zeggen, want zij is gevlucht met haar familie uit Turkije. Dus zij weet wat het is om geen rechtsstaat te hebben. En daarom zegt ze ook, kijk nu uit wat je in je handen hebt. Laat het niet versloffen. En nou ja, allerlei redenen om ze maakt een mooie quote. Man en vrouw moeten hun ballen zoeken om op te staan voor die rechtsstaat. Ja, en volgens Jessuukes heeft Den Haag er zelf voor gezorgd dat de relatie tussen overheid en burger nu zo slecht is. We hebben fouten gemaakt. Fouten die niet alleen grote gevolgen hadden voor individuen, maar ook gevolgen voor de relatie tussen de overheid en juist die mensen voor wie de overheid er had moeten zijn. Naar mijn idee is dit precies wat er mis is gegaan bij Groningen en de toeslagenaffaire. In beide gevallen is de overheid om verschillende redenen tegenover de mensen komen te staan die ze zou moeten dienen. De instituties die onze rechtsstaat vormen en die slachtoffers bescherming hadden moeten bieden, die hebben gefaald. Ja, meneer Snel, u was natuurlijk staatssecretaris van Financiën. U bent afgetreden rond die toeslagenaffaire. Mevrouw Jessuukes zegt hier dat de overheid tegenover die mensen stond. Heeft u dat zelf ook zo ervaren, Tom? Ja, ik denk dat ze daar gelijk in heeft. Ik denk niet dat mensen dat in het begin allemaal door hadden. Maar met snoeiharde wetgeving, waarin mensen vrij snel in de hoek van fraudeur werden gezet, kwam de overheid onterecht, soms terecht, maar vaak onterecht, tegenover de burgers staan. Dus ik ben het gewoon helemaal met het punt eens. En we zijn onmachtig, lijkt het wel, als overheid. Ik heb dat zelf ervaren. Maar we zien het ook met de hersteloperatie in Groningen. We zagen het zelfs een beetje met de Schiphol-rij vanochtend. Het lijkt wel of we dit soort problemen op een of andere manier niet meer goed onder controle krijgen. We kunnen dus niet beter. De overheid kan niet beter. Ja, die moet gewoon beter. Dus daar mag je niet bij neerleggen. En dat is eigenlijk wat zij in de speech ook doet. Ze zegt, maar we hebben daar allemaal een rol in te spelen. Dus we kunnen boos naar Den Haag kijken. Maar we kunnen misschien ook af en toe boos naar onszelf kijken, wat wij dan als maatschappij daar zelf ook voor terug kunnen doen. En het voorbeeld van bijvoorbeeld het gemak waarmee mensen een pilletje nemen of zo, en tegelijkertijd de ogen dicht doen voor de gevolgen die dat heeft voor de Nederlandse rechtsstaat, als je kijkt naar de ondermijnende criminaliteit. Dat nemen we dan voor lief. Dus ik vind die oproep, hand in eigen boezem, dat is heel goed, vond ik. Maar ook, ook naar de luisteraar een boodschap terugleggen, daar moet jij zelf ook een bijdrage aan leveren. Arendo, ja, dit wordt dus georganiseerd door uw blad, Elsevier, ja. EW moet ik zeggen. Jullie hebben niet gekozen voor de fractievoorzitter van de VVD, voor mevrouw Hermans. Ja, goede vraag. En wat zal ik daarop antwoorden? We hebben haar gekozen omdat zij, naar mijn smaak, iets meer het ouderwetse VVD-geluid laat horen. Mevrouw Jessuukes dus. Ja, en ik vroeg haar na de speech van, er was een raadslid ze was een heel spraakmakend raadslid in Amsterdam ook. Ik vroeg haar, er was ook een andere spraakmakend raadslid. En die heette Joop den Uyl. En die is uiteindelijk premier geworden. Dus ik vroeg haar, bent u beschikbaar als opvolger voor Rutte? Want elke loslopende VVD wordt tegenwoordig gevraagd, wilt u de opvolger zijn? En dat was natuurlijk het bekende antwoord van, nou ja, nu niet, er is geen vacature. Nou, dan zei je de vraag van, wat als die vacature wel is?
nodig. Dan kijken we wel naar hoe ik daarop ga antwoorden. Maar ze zei dus duidelijk geen nee. Dus u denkt... Nou ja, in de groep mensen die in aanmerking komt, is zij natuurlijk wel een van. En mevrouw Hermans dus niet? Nou ja, dat moet nog blijken natuurlijk. Want mevrouw Hermans treedt er wat minder op de voorgrond. Maar ik hoor steeds van iedereen dat ze heel erg goed werk doet in Den Haag op de achtergrond. Maar als je wil verkozen worden, moet je natuurlijk op de voorgrond kunnen treden. En de minister van Justitie heeft dat nu gedaan gisteravond. Mevrouw Den Haan, hoe kijkt u naar? Ja, ik heb daar natuurlijk geen oordeel over. Een partij gaat over de eigen lijsttrekker, een politiek leider. Ik niet. Ik vind mevrouw Jezilbus erg charmant. Heeft een goede uitzicht, toegankelijk. Ze is ook daadkrachtig. Maar ik ben ook dol op Sophie Hermans als collega. We hebben natuurlijk in de Kamer ontzettend veel hele goede inhoudelijke collega's. En ja, Sophie is een hele goede inhoudelijke collega. Dus ja... Wat mij betreft kunnen ze denk ik allebei. Nou, mevrouw Jezilbus heeft gisteren in ieder geval goed van zich laten horen. En Rutte blijft nog. Ja, nee, dat laat dat duidelijk zijn. Die is nog lang niet weg.